Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Roeineus, Haringinleggerij van Gladbeek en Koekelkoren Dranken. Steuren alles vindt ze terug. Och, het mooist die wenden engel stond op mijn rug. Rood, geel en groen ben ik gekleurd tot onder aan mijn schoen. Met al die kleuren op mijn brei ben ik juist het schilderij. Dag dames en heren en welkom bij deze extra uitzending van het Prins Uitroepen in Maastricht. Vastelavond vierend Maastricht is er 40 uur en de Tempeliers natuurlijk ook. Ben ik hier en die zou eens me expliceren wat het thema van dit jaar is. Ja, het thema ieder jaar is gekoppeld aan een medaille. De Tempeliersmedaille is dit jaar de crochetenaaien, maar de Prinsmedaille is de zware tegen vinger. En als je goed rondkijkt, zie je de Tempeliers allemaal als kok rondlopen, want het thema is een soort hommage aan alle bakkers van Maastricht. Dus het is geen verwijzing naar het beroep van de goed onbekende? Dat neem ik gewoon van niet. Ja, ik weet het ook niet. Dus het zou me verrassen. Maar de zware tegen vinger is een roomheurig gebak. Boerin, ja, ze zeggen ook zo een beetje als een driepunt naar boven loopt. Daar zit wat pudding in, een beetje slagroom en een beetje fruit erop. En dat noemen we een zware tegen vinger. Ondertussen komt de hooglustigheid aan. We zullen er dadelijk ook beelden van zien. Wat maakt die beste mens op dit moment met? Wat gebeurt er vandaag met hem? Ja, ik denk dat de mens vanaf het moment, eigenlijk al van gisteravond, helemaal in de zenuwen zit. De adrenaline en door zijn lief gaat gewoon. Nou, dat is vanmorgen vroeg is er weggelopen bij zijn huis. Boe, dat is weten van niet. En dan is er ergens naartoe gewandeld, in een wagen gestopt, kuste tegen de kop en naar een geheime locatie gebracht. En daar hebben ze hem geprepareerd nu door lekker te eten, hem te verzorgen, aan te kleden. En een schoenen hooglustigheidstrainen op de meren te verschijnen. En ik denk dat er nu is dat de popelen hem heen naartoe te komen en hij al zijn Tempeliers zo al te zien. Ja, daar wordt er voorgesteld om zijn Tempeliers voor de komende 4 weken. Geef het allemaal niet weten is. Veel weten het echt niet. De meeste lui menen dat we het weten. Er zijn er maar 3 die het weten. Veel weten het echt niet. Dus ik ben juist zo benieuwd wie iedereen. Hups wel vermoedens. Maar de vermoedens worden dikster al gauw weggestopt. Want de zussen door de stad lopen. Dus dan denken ze, ach, die is het hoor niet. Dus ik ben gewoon heel benieuwd wie iedereen onder dat masker vandaan komt. Nou, we zien allemaal benieuwd wie onder dat masker vandaan gaat komen. Maar voor het zoiets is, gaan we eerst heel even loeren naar een korte impressie van de cortège die daar aan vooraf gaat. Hij zit hier met nieuw uniformjesjes, de kakkelpiepers. Gisteren zijn de jesjes onthuld. Uitwiek zien dit de Kemeleers met Vos Joep de 64e. Zijn opvolger wordt volgende week rond de klok van 4 uitgeroepen op het pleintje onder de klok in Wiek. Uit Sint-Pieter zien hij de mosasaurussen met hun moosweefjes. Als prins komt gistermiddag bij de viersprong op Sint-Pieter John de 7e als 59e prins onder het mascoet. Dit zien de schraveleertjes uit hier. En een jeugdprinspaar zit in de wagen. En dat is prins Jordi II en prinses Kira. En boven juist de schraveleertjes hadden, zien dit ook goed hier de schraveleer zelf met prins Paul II en prinses Jacqueline. Zij zal het dit jaar 3 dagen zich te doorgroeien in hier.
Vastelavondsvereniging de Mallebergers. En op de wagel staat David de Nierste, Heren Geert in Malberg, Malperthuis en Uitkaberg. Sinds dit jaar hebben ze een nieuw verenigingsgebouw, maar tot het vorige in het ruïne afbranden. Nu zitten ze in de oudkantine van RKVVL Polaris op Sportpark West. Hij zien de Mammoeters en de Jumbo's, de vereniging van Pottenberg, de Hazendand en Belfort, met prins Etienne de Nierste en jeugdprins Gavin de Nierste. Ze gaan de 3 weken, de komende weken voor vanuit de Romein in Pottenberg. En hij op de wagel ziet je het jeugdprinsenpaar van de Schleibergut Army, prins Kai de Nierste en prinses Riel. Ze vieren dit jaar een 5 keer 11-jarig bestaan. En bij de grote Schleiberg zal ik maar noemen, prins Benno de Nierste en prinses Maud. En ze gaan Army voor als prinselijk paar. Uit Witte Vrouwveld is dit Markies Edmond de Nierste van de jubilerende Dromedarissen. Ze bestond dit jaar 4 keer 11 jaar. Dit zijn de mineurs, voorgegaan door Eddy Lambrechts. Hij regeert onder de naam Hertog Eddy de Nierste. En ze hebben sinds dit jaar een nieuwe hoftempel in Fort Willem. De jeugdprins Mika de Nierste en prinses Emily, barones Linda en prins Michel II en prinses Monique. Het prinsenpaar uit de heeg van de kribbebieters. Dit is prins Michel II met prinses Monique. En ze gaan de heeg de komende weken voor in deze vastelavond. Dit zijn de beerbieters uit Borgharen. Gezeten 39e prins van de beerbieters, Maurice de Nierste. Hier is geen onbekende voor die vereniging. Hier is namelijk al een hele tijd actief als ceremoniemeester. En het wordt nog een goed surprise
beheer zichzelf uitreep tot prins van het Maasdorp. Hij zien de jubilerende waterrad uit Heugem en Randwijk. Ze bestond 55 jaar en werden voorgegaan door prins Roland ten eerste en zijn charmante prinses Marion. Leef vastelavond is weer het volk van de Heugem en Randwijk, maar zeker voor groen beslecht. En dan komt de groeten onbekende, begeleid door het garderegiment de Kachelpepers aan op de Merit. Zij zal hem de komende 4 weken bijstaan. De commandant van de Kachelpepers is bij het trapje van de mansarde aangekomen. Het geweer wordt gepresenteerd en ik zeg dat er niet te wachten om de bühne op te komen. Direct de voorzitter van de kanselarij Ralf Hermeroen wordt heer Verhoed geduid. Dus je luistert het laatste. Dames en heren, mij een applaus voor de Loenen. Groeten onbekende man, groet Maastricht. Maar voor tot het denkelijk moment aanbreekt, wordt eerst afscheid genomen van Oscar van den Berg, die Maastricht verleden jaar voorging. Kunt u van het volk dat de vastelavond ook het vorig jaar met heeft gevierd. Ja! We komen lopen! Speciaal uit de grond! In de lucht is wat die chance in te filmen zien. Dat is nu het pijnlijk moment aangebroken. De démasqué van de groeten onbekende. Vastelavond vierend volk van Maastricht. Reurt uw trom en blaas uw dissonante toenen. Want nu gaat het gebeuren. Kom maar, kom maar, kom maar. We zitten live in de uitzending. Harry Hoogstenbach. Al heel lang zat het eraan te komen. Harry de eerste, de eigenaar van de Nauwe Vogelstruis. Komt onder het maasgoed. Wie chic is dit? Wat een verrassing. Wie de keersknien, zijn boontjas, nog even aan mag hebben. Maar heer daar, de loch van lauweleersblaaien en groffelsnegel, al gelodderig uit zijn aangeloerde, zat de kleine commissie in vergadering bijeen. In eerste instantie zaten ze volledig in labyrinthe. Ze wachten duidelijk op een leeg puntje bij hun praktisaties. Het eigenste wat te zien was evenals het ambere leeg dat van de bougie door de eels scheen. Opeens hoorden ze buiten een schaapluikje. Dat geluid dat hun door merg en been ging, haalde hun uit in een trance en ze loerden zich onder hen aan alsof ze zich voor de eerste keer zagen die dag. Het leegpuntje had schijnzine entree gemaakt en vuil gooien moord gingen ze op weg. De vuisten droog de lucht met het speens leeg, zodat ze de juiste weg kosten bewandelen. En dan gaan we door tot het installeren van prins Harry de Eerste. Accepteert uit hand van de president en meneer de versierselen van Wiedekerk en hier. Hij is dan de scepter. Regeert met vaste hand, leidt lang een plezierige trant. En dan is het tijd voor de allereerste prinselijke woord. Het was op een duistere avond in december, toen vlak voor de kerstmis, tot mij gevraagd wordt om u voor te maken als stadsprins van goed Maastricht. Wekelijk heb ik op dit moment toegeleefd. Zo goed wat ik nu gewoon
Het vertrouwen wat Geert mij nu geeft, daar dank ik nu al voor. Overal zal er weer eens tegenkomen, in allerlei evenementen, door de ganse stad. En in iedere hoek maak ik u dan veugel. Dat zal ik met zoveel plezier doen. En ook, als je echt niet de mogelijkheid naar mij toe kunt komen, dan kom ik naar u toe. En samen zullen we alleen zo'n verschrikkelijke fijne vastelavond vieren. Overal worden de bekjes klaargemaakt, de schoonste creativiteit wordt in ieder huiskamer van de streek verder gemaakt. Over 28 dagen zien we eens op de vriendop en dan zitten er 11 scheuren en dan gaat het pas echt beginnen. Maar ik vraag u ook speciaal aandacht voor de jeugd dit jaar. De jeugd onder de 18 jaar, die moeten de schoonste vastelavond van hun leven krijgen. Want die hebben het niet zo heel erg gemakkelijk op dit moment, maar daar maken we het van. Dus laat ze zien dat ze met lachen, met zingen en met dansen een geweldige vastelavond kunnen hebben. En pak ze bij de hand. Want de jeugd, dat is de toekomst van onze vastelavond. Wij vraag ik u om er pakjes af te maken, er criage verder te maken, de karen te maken, de trompetten te smeren. En dan samen met de tempelier, de kachelpiepen, alle zaterharmoniekes, vooral alle verenigingen uit de wieken van de streek, de kasteleins van de streek en het volk van de streek. Kleed ik allemaal in rood, geel en groen. Dan gaan we samen geknur op stap. Lang leven de streek en lang leven de streek tot vastelavond. Vive de piep! Vive de piep! Vive de piep! Hoe gelustigheid, Harry de Nierse. Wie is dat om het zo hel op te huren? Ongelooflijk. Ja, het is onbeschrijfelijk. Het weer, de lui, alles zat met. Als ze zoiets wat hij bij heeft gestaan. Dit is ongelooflijk. Geweldig. Vertel, durf ze een café? Wie heb je dit stil kunnen houden? Heel lastig. Ik ging op momenten ook echt niet achter de bar stond. Ik denk dat ze me soms wel gemist hebben. Maar de aanvallen te pareren was soms heel lastig. Maar ik heb het doorstaan. Het ging goed. Uw naam zong al jaren door mijn streek rond. Worden dat vroeg zelf eigenlijk in de droom? Ja, 100%. Tuurlijk. Geweldig. En wie is het tot het eindelijk goed komt? Ja, op het moment dat ik gevraagd word, toen ja, er was een blok beton wat ik in de maagveld deze langzaam maar zeker bezaf en bedelen. En dan vorm ze op het laatste dat tot ze prins wordt. Wat wilt je deze vastelavondsperiode gaan uitdragen? Wat ik wil uitdragen is vooral dat voor het doorgeven van onze vastelavond. Het goed zorgen voor onze jeugd. Het goed opleiden van onze jeugd. Al doorgeven en dat we dit voor altijd kunnen blijven doen. Wilt je nog een woordje richten tot de kijker en de luisteraar? Voorzien is heel snel op de vriendhof of bij je thuis of wat je mij wilt zien. Ik probeer iedereen te bezoeken, jong of oud, fijn of juist niet fijn, het maakt me niet doen. Ik kom naar je toe en voorzien is het geweldig. Ja, met dit prinselijke woord wil ik ook even afsluiten van deze uitzending. We komen volgende week bij je terug om een portret van u te maken. Als er lui zien die het willen weten van Prins Harry de Nierse, schiet een e-mail voor dinsdagavond naar TV Maastricht. redactie@rtvmaastricht.nl en we vragen hem alles wat we willen weten. Hoe gelukkig genieten van en tot heel gauw. Geweldig, dankjewel. Die benden Engels toen op mijn rug, rood, geel en groen. Ben ik gekleurd tot onder aan mijn schoen, met al die kleuren op mijn brein. Ben ik juist het schilderij. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Roeineus, Haringinleggerij van Gladbeek en Koekelkoren Dranken.